Er werd gestopt met preventief fouilleren in Vlissingen. Veel Zeeuwse raadsleden blijken zich wel eens bedreigd of geïntimideerd te voelen. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. De provincie heeft maandag een voorwaardenpakket 2.0 gepresenteerd voor de bouw van nieuwe kerncentrales. Het gaat om aangescherpte voorwaarden, want het provinciebestuur twijfelt niet meer. Er komen 2 nieuwe kerncentrales naar Zeeland. Ja, daar gaan we zeker van uit. Een aantal jaren geleden heeft het Rijk dat natuurlijk aangegeven. En ook in het nieuwe coalitieakkoord is kernenergie een hele belangrijke om een bijdrage te leveren aan de energietransitie in Nederland. En wij gaan ervan uit dat we een uitstekende propositie hebben en dat 2 kerncentrales naar Zeeland komen. En daarom zijn de voorwaarden opnieuw aangescherpt. Zoals geen enkele concessie doen aan de veiligheid. We weten op dit moment dat we in Zeeland best daar wel een issue mee hebben met een A58 die niet altijd bereikbaar is. En we hebben gezegd, daar moet eerst een oplossing voor komen voordat deze kerncentrales komen. Dat zijn wel projecten, hè? Het is niet zomaar even een nieuwe snelweg neergelegd of een nieuwe tunnel of dat soort zaken. Dat moet wel vaart in worden gemaakt. Absoluut, en dat vragen we ook in deze voorwaarden. Ga er nu al mee starten, zodat op het moment dat die bouw van die kerncentrales komen, want dat is ook een enorm complex programma, dat we in ieder geval hier ook al over na hebben gedacht en het liefst al in uitvoering hebben gebracht. De nieuwe kerncentrales mogen geen koeltorens hebben. Dat blijft een harde voorwaarde. We zijn de straat op gegaan en eigenlijk jong en oud is het erover eens. Ze mogen hier best komen, maar als ze komen, weinig impact op het landschap en koeltorens van 200 meter passen daar niet bij. Dus die nemen we op als voorwaarde. Maar ja, als die ontwerpers straks zeggen we hebben koeltorens nodig. Dan hebben ze een probleem. Dan moeten ze met ons aan tafel en met alle Zeeuwen om te zeggen van nou, dit hebben we liever niet. Zijn er geen andere technieken op dat moment beschikbaar die koeltorens niet nodig maken? Stap over je eigen schaduw heen en kijk naar het belang en de toekomst van ziekenhuiszorg in Zeeland. Die oproep doet zorgverzekeraar CZ richting verschillende specialisten in de Zeeuwse ziekenhuizen. Die liggen dwars bij de verdere samenwerking tussen ADRZ en Zorgzaam. Per januari zou bepaalde zorg verdeeld gaan worden over de ziekenhuizen, juist om de zorg te behouden voor Zeeland. Maar vele gesprekken de afgelopen maanden leverden nog niets concreets op. CZ, waar 70% van de Zeeuwen bij is verzekerd, wil nu op korte termijn resultaat zien. Nou, ik hoop toch eigenlijk wel dat we begin april echt het definitieve een stuk rond hebben met elkaar. Want ik denk echt dat we het niet kunnen maken naar de Zeeuwse inwoner om dat zo lang te laten duren. Heeft u dergelijke processen ook al eerder meegemaakt, bijvoorbeeld hier in Brabant of in andere delen van Nederland, en waardoor u zegt van nou, ik heb er alle vertrouwen in dat het goed komt? Ik zou heel graag willen garanderen dat dit helemaal goed komt. Maar wat we daarvoor nodig hebben is echt wel de samenwerking en dat alle partijen ook over hun eigen schaduw heen durven stappen. CZ betaalt een belangrijk deel van de ziekenhuiszorg en zit daarom bij de onderhandelingen aan tafel. Het geduld van CZ is nu wel op, want het praten duurt al lang. September vorig jaar. De 2 Zeeuwse ziekenhuizen kondigen een samenwerking aan. Een noodzakelijke samenwerking volgens de bestuurders van ADRZ en Zorgzaam om de ziekenhuiszorg in de toekomst in Zeeland overeind te houden. We kunnen niet alles overal blijven doen. U heeft ook goed meegekregen een tekort op de arbeidsmarkt van medisch specialisten, verpleegkundigen. Als wij zaken goed samenbrengen en concentreren, kunnen wij het maximale voor de burgers in Zeeland betekenen. Dus dat betekent voor de patiënt dat hij gewoon in zijn vertrouwde ziekenhuis komt, bij zijn vertrouwde specialist. Daar heeft hij de voorzorg. Behandeling, uiteindelijk operatie, kan op een andere plek plaatsvinden. Maar de nazorg doe je weer in je plek waar je dat gewend bent. Het plan is om alle nieroperaties in de toekomst in Goes te doen en borstkankeroperaties en dotterbehandelingen voor het hart in Terneuzen. De bestuurders kondigen tevreden de plannen aan. En daar wordt een half jaar na de aankondiging nog steeds over gepraat. Mochten ze er niet uitkomen, dan gaat dat simpelweg betekenen dat bepaalde behandelingen niet meer worden uitgevoerd omdat ze te weinig worden gedaan. Patiënten zullen daardoor verder moeten reizen. Beide ziekenhuizen willen op dit moment geen reactie geven. De crowdfundactie voor asielpoes Rosa uit dierenasiel de Beverlanden was een groot succes. Voor haar operatie was €1600 nodig, maar er kwam veel meer binnen. Er is €7000 opgehaald. Rosa zit sinds oktober in het asiel. Door een neusprobleem kan ze moeilijk ademen. We verwachten gewoon dat ze na die operatie gewoon weer goed kan ademen. En dat ze dan gewoon herplaatst gaat worden. Dus dat we dan op zoek gaan naar een nieuw thuis voor haar.
De actie bracht dus €7.000 op, zodat niet alleen Rosa, maar ook andere dieren in het asiel er iets aan hebben. Want er komen natuurlijk naast Rosa nog veel meer andere katten binnen die zorg nodig hebben. Dus dat gaan we besteden aan dierenartskosten voor in de toekomst. Als alles goed gaat met de operatie, kan Rosa daarna op zoek naar een nieuw baasje. Deze week werd besloten te stoppen met preventief fouilleren in Vlissingen. Een deel van de stad was door burgemeester Bas van den Tillaer tot veiligheidsrisicogebied verklaard na een reeks schietincidenten. Nu, na 1,5 jaar, zou het weer rustig genoeg zijn. Nou ja, ik moet zeggen dat ik het niet bepaald veiliger vind in Vlissingen. Dus ik ben het er niet helemaal mee eens, helaas. Maar goed, wat hebben we erover te zeggen? Nou, ik denk als hun dat weten dat dat veilig is, gelijk doen. Ik heb geen probleem met niks. Ik voel me normaal. Het is nu vrij rustig in Vlissingen. Dus ik hoop dat dat goed gaat. Maar ja, we hebben hier wel meer gekke dingen meegemaakt. Er gebeuren nog steeds rare dingen hier. Dus wat mij betreft zouden ze het voor mij wel iets mogen verlengen, zeker. De gemeente en de politie zien dat er nog steeds wel incidenten zijn. Dus ze gaan niet stilzitten. Maar ze gaan inzetten op andere maatregelen. Denk aan Meld Misdaad Anoniem, waarbij onze eigen inwoners verdachte situaties melden en de politie die daar prima onderzoeken op kan draaien. Die campagne heeft de afgelopen tijd heel goed zijn werk gedaan. We hebben een nieuw schoolconvenant samen met de onderwijsinstellingen afgesproken. Dat soort maatregelen doen op dit moment ook hun ding. En voel jij je veilig in Vlissingen als je gewoon rondloopt? Ik zelf wel, maar ik denk heel veel anderen niet. Wat ik ook om me heen hoor. Bijvoorbeeld ouderen die zich toch niet heel erg veilig voelen op straat. Ja, dat is natuurlijk niet echt mooi. Ik heb me nooit onveilig gevoeld. Nee. Heerlijk, fijn om te doen. Het oppervlaktewater in Zeeland is op veel plaatsen nog te vervuild. Zo worden er bijvoorbeeld nog restanten van bestrijdingsmiddelen gevonden die al tientallen jaren zijn verboden. Om erachter te komen waar deze stoffen vandaan komen, werd woensdag het startschot gegeven voor een nieuw onderzoek. In Collijnsplaat is vanmiddag het project Schoon Water Zeeland gestart. Met een eerste watermonster gaan de provincie, waterschap en landbouworganisatie ZLTO onderzoeken welke gewasbeschermers er in sloten terechtkomen. Dat gebeurt in de buurt van 45 vrijwillig meewerkende boeren door heel Zeeland. Ik ben heel erg benieuwd hoe er eventueel resten van gewasbeschermingsmiddelen in het oppervlaktewater terechtkomen. En als die daar terechtkomen, wat kunnen we dan vervolgens eraan doen om ervoor te zorgen dat die middelen niet in het oppervlaktewater terechtkomen, maar gewoon binnen het perceel blijven. Dat gebeurt onder andere met een coach waar iedere boer mee samenwerkt. Elke maand wordt er een watermonster genomen langs het perceel. Is daar iets in te vinden, dan gaan de coach en agrariër samen aan de slag om de vervuiling te voorkomen. Ik denk dat ondernemers en boeren heel erg gemotiveerd zijn om ervoor te zorgen dat die middelen niet in de sloot komen. Want we weten allemaal, als er te veel teruggevonden worden in de sloot, dan raken we ze misschien kwijt en dat willen we niet. Het project moet bijdragen aan schoner water in Zeeland. In 2027 moet het water namelijk voldoen aan de Europese normen. In de haven van Vlissingen werd een gigantische constructie op transport gezet. Het gaat om deze jacket, een grote fundering op zee voor bijvoorbeeld windmolenparken. Het bouwwerk is 54 meter hoog en weegt bijna 3.500 ton. Woensdag werd het gevaarte, dat een beetje op de Eiffeltoren lijkt, op het schip gereden. Het is van staal gemaakt. Alleen de Eiffeltoren staat in Parijs en deze komt op de zeebodem te staan. Ja, het is de onderkant van een groot stopcontact wat op zee komt. En daar worden alle windmolens van een windmolenpark op aangesloten. Waarna er één grote kabel naar land gaat om huishoudens van elektriciteit te voorzien. Het bouwwerk wordt volgende week richting Engeland gevaren om op zijn definitieve plek gezet te worden. Het Openbaar Ministerie eiste donderdag celstraffen tussen 1 en 4 jaar tegen 3 verdachten die betrokken waren bij het afsteken van een brandbom bij het huis van een politieagent op Tholen. Het gezin van de agent ligt rustig te slapen als plotseling een brandbom ontploft bij de voordeur. Door de klap raakt het rolluik beschadigd en het huis is tot de dakgoot zwart geblakerd. Lang is het onduidelijk wie er achter het explosief zit. De politie deelt camerabeelden in opsporing verzocht. Pas maanden later, in maart 2024, worden in 3 dagen tijd 5 verdachten aangehouden. En in december dat jaar volgt nog een laatste aanhouding. Een bekeuring voor het niet dragen van een gordel blijkt de aanleiding voor de explosie.
De zaak loopt vertraging op als een van de verdachten naar het Pieter Baan Centrum moet voor onderzoek. Maar doordat de rechtbank hem vergeet aan te melden bij de psychiatrische observatiekliniek, kan hij pas veel later terecht. Vandaag staan de 5 verdachten voor de rechtbank. De 6e verdachte hoeft namelijk niet voor de rechtbank te verschijnen. Het OM heeft die zaak geseponeerd. Tegen 2 verdachten was te weinig bewijs. Tegen de andere 3 werd dus 1, 3 en 4 jaar gevangenisstraf geëist. Het gezin van de agent vertelde in slachtofferverklaringen nog steeds veel last te hebben van de explosie. Spanningen, nachtmerries en angst. Maandag gaat de rechtszaak verder. Ja, en dan naar een andere explosie in de nacht van woensdag op donderdag in de portiek van een flat aan de Vondelstraat in Terneuzen. Door de kracht van die explosie sneuvelden tientallen ruiten en raakten meerdere deuren ontzet. Het is niet duidelijk of er sprake is van een ongeluk of een opzettelijke explosie. De rust is teruggekeerd in de Vondelstraat in Terneuzen nadat hier vannacht een harde explosie is gehoord. Politielinten, glasscherven en dichtgespijkerde ramen is alles wat de rest van wat er hier vannacht is gebeurd. Kapotte muren, kapotte glas. Ja. Ik heb de klap gehoord, ik dacht eerst dat het vuurwerk was, maar mijn vriend zei van niet. Dus ja. Hoewel nog niet duidelijk is wat er is ontploft, wordt een gasexplosie al uitgesloten. Kort na de ontploffing ontstond brand op de begane grond. De knal was kilometers in de omtrek te horen. Wat vindt u ervan dat dit hier gebeurd is? Ja, er gebeuren hier wel eens meer dingen, dus we zijn het al een beetje gewend. Andere flatbewoners en buurtbewoners die ik heb gesproken willen niet voor de camera reageren, maar ze hebben allemaal de harde klap gehoord vannacht. Maar hebben daarna ook gewoon doorgeslapen omdat ze er niet van zijn geschrokken. Wel hebben ze heel veel vragen. Wie heeft dit gedaan en waarom is het bij deze flat gebeurd? De politie doet onderzoek om die antwoorden te vinden en roept getuigen op om zich te melden. Veel Zeeuwse raadsleden voelen zich wel eens onder druk gezet of worden bedreigd of geïntimideerd. Dat blijkt uit de resultaten van een enquête die we hielden. Een klein percentage van de raadsleden laat daardoor ook zijn of haar stem beïnvloeden. In december vorig jaar werd tijdens de behandeling van een gevoelig dossier in Terneuzen duidelijk dat raadsleden soms klem komen te zitten omdat ze ergens een stem over uit moeten brengen. Ik ben van mening dat mijn directe omgeving en werkomgeving zowel nu als in de toekomst geen gevolgen mogen ondervinden van mijn besluitvorming. Ik zal daarom niet deelnemen aan agenda punt 13 en de raad zal naar agenda punt 12 verlaten. Het terugtrekken van Mobach legde een mogelijk kwetsbare plek in het raadlidschap bloot. Het riep de vraag op hoe dit Zeeland breed ervaren werd. We legden de kwestie aan alle raadsleden voor met een enquête. 117 van de 281 Zeeuwse raadsleden vulden de enquête in. We vroegen een aantal van hen om op de resultaten te reageren. Ik ben Okker Gering. Ik ben Jolie Lucassen. Mijn naam is Margot Lemsen. Ik ben Rob Lambert. Ik ben John Schoon. Hoe zit het in Zeeland? Van de 117 Zeeuwse raadsleden die de enquête invulden, heeft 45% zich wel eens bedreigd, geïntimideerd of onder druk gezet gevoeld. Door burgers, collega-raadsleden of een wethouder of burgemeester. Ik vind het aan de ene kant wel zorgelijk. Aan de andere kant sta ik er ook niet van te kijken. Ik herken dat niet zo, nee. Nee, ik hoor dat ook vrij weinig van mijn mederaadsleden. Ik heb geen doodsbedreigingen gekregen, maar bij iedere verkiezing, iedere campagne komen wel bedreigingen voor. Met een vuist op tafel slaan, stemverving, met 3 mensen op je inpraten van ja, en wij gaan dit doen als jij dat doet. Ik werk in het weekend bij de kroeg. Dan zeg ik een keer wat kritisch over een wethouder en dan komt er toch een bestuurslid van een partij op de lijn bij de kroegbaas van die Johnny, die moet je eventjes kort houden. 4 op de 10 raadsleden ontvangt wel eens negatieve reacties op social media. En dan merk je wel dat het echt wel hele lelijke vormen aanneemt. Dan wil je er nog op gaan reageren ook. Maar op een gegeven moment zie je in dat iedere partij dezelfde zure mensen aantrekt. Dus ja, dan ga je het op een gegeven moment ook een plekje geven. Een derde van de raadsleden die de enquête invulde, heeft er wel eens over gedacht om het bijltje erbij neer te gooien. En niet iedereen wil ook dit jarenlang blijven doen. Als je zoveel bedreiging krijgt, zoveel negatieve berichten krijgt, zoveel slijk over je heen krijgt. Ja, dat zet de democratie en de besluitvorming echt onder druk. Dan zijn de avonden niet op 1 hand te tellen dat ik 's nachts thuis kwam en tegen mijn vrouw zei, en morgen dan stop ik ermee. Absoluut niet. Ik ben erin gestapt met een missie en die missie moet ik volbrengen. En dan laat ik me niet tegenhouden door dit soort eikels die gaan lopen intimideren.
Ondanks de relatieve hoge percentages van raadsleden die de negatieve kanten van het raadswerk ervaren, geeft minder dan 2% aan ooit onder druk of dwang anders gestemd te hebben dan ze zelf wilden. Dat lijkt in eerste instantie wel een optimistisch einde van dit verhaal. Maar eigenlijk hoort het gegeven dat er meerdere raadsleden niet in alle vrijheid hun werk hebben kunnen uitoefenen, niet thuis in onze democratie. Ze baalden er stevig van bij de stoomtrein Goes-Borselen toen eind vorig jaar hun dieseltrein beschadigd raakte na een aanrijding. Het deed ook pijn omdat de stichting de wagen zelf had gebouwd. Maar nu, 3 maanden later, schittert hij weer in alle glorie. Zo zag het eruit in december, toen de trein tot stilstand kwam tegen een tractor. De schade aan wagon C909 was een flinke lijst. De schroefdraad die was kapot, de nieuwe koppeling op. Deze slang was weg, deze handgreep is vernieuwd. De treeplank met alle ophangbeugels, eerophanging en de geleiding van de wielen. Deze wand zat plaatschade, dus had hier een deuk. Dus dit paneel is helemaal gerepareerd en helemaal opnieuw gespoten. Het moet een duur geintje zijn geweest, of niet? Om eerlijk te zijn weet ik niet wat het gekost heeft. Dat wordt via tussen de verzekeraars afgehandeld. Maar dat zal inderdaad niet goedkoop zijn geweest, want er hebben toch een paar professionele bedrijven de nodige uurtjes aan besteed om dat weer in orde te krijgen. Het seizoen start op Eerste Paasdag, dat is op 5 april. En dan staan deze dieseltreinen samen met onze stoomtreinen meteen ingeroosterd. Dus dat is de eerste publieke optreden voor deze treinen. En dan kan wagon C909 net als deze trein weer gaan schitteren in volle glorie. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.